In het psychiatrisch centrum worden mensen behandeld die door de rechter een TBS-maatregel opgelegd hebben gekregen. Iets wat steeds vaker gebeurt en daarom moet er nu uitbreiding komen. In een filmpje geplaatst door de kliniek leggen ze uit hoe. Die uitbreiding die zou mogelijk zijn door een verbouwing. Een verbouwing aan de noordwestzijde, zoals u achter mij ziet, van de muur. We creëren dan een rechthoek in de kliniek en in die rechthoek kunnen 58 extra TBS-plaatsen gerealiseerd worden. Op dit moment zijn er 176 behandelplaatsen. Dit moet stijgen in 2026 naar 234. Er komen er dan dus 58 bij. Maar dat duurt volgens deze TBS-advocaat te lang. Als het gaat om de instroom, op dit moment is er een wachtlijst van 70 plekken voor een TBS-kliniek. Dat is enorm. Er zijn nu ad hoc grote tekorten en die moeten eigenlijk zo snel mogelijk worden aangevuld. En niet pas in 2026. Omdat er geen plekken bijkomen, zitten ter beschikking gestelden in de gevangenis, terwijl ze al met hun behandeling zouden moeten beginnen. Aan de andere kant is er een gebrek aan geschikte woonruimte, waardoor ook de uitstroom minder soepel loopt dan gewenst. Het is nu juist door die capaciteitsproblemen lopen frustraties op. Je moet zich voorstellen, ik heb hier een cliënt zitten in de kliniek, die wacht al 2 jaar... op een woning buiten in Almere. En die woning is er niet. Ik zeg niet dat deze man vervolgens incidenten gaat plegen, maar de kans op incidenten neemt alleen maar toe. Bewoners lieten eerder al weten met gemengde gevoelens te kijken naar de uitbreiding van de kliniek. Het eerste idee die bij mij opkwam, wat nu weer? Dat was de volgende stap van de TBS-kliniek. We zijn al 2 keer eigenlijk door ze misleid door 2 maal een uitbreiding. Nou, de initiële start van de TBS, wat is het, een jaar of 14 geleden inmiddels, denk ik. Hier gingen in de buurt, bij ons in de straat in ieder geval, met de buren wel even de haren overeind. Ja. Wij vinden gewoon in de buurt, vol is vol en klaar is klaar. Het moet ophouden. De last die je ervan hebt, daar gaat het ook niet om. Het gaat om het feit van, als ze nu weer uitbreiden, blijft het daar dan bij? Komt dan nu je volgende stap dat er weer wat bij komt? Mijn eerste reactie was van, waarom wordt dan hier weer die uitbreiding gezocht? Ik zou juist tegen de bewoners willen zeggen, zorg nou dat deze plannen er snel doorkomen. Want dat maakt juist dat de samenleving alleen maar veiliger wordt. De Oostvaarderskliniek laat in een reactie weten. Wij willen eerst het gesprek aan met de bewoners. Daar hechten we heel veel waarde aan. Daarna gaan we graag het gesprek aan met de media. In het filmpje van de kliniek komt ook de gemeente Almere aan het woord. Wethouder De Jonge heeft inmiddels bevestigd dat zij graag hoort welke onderwerpen in de buurt spelen om daar vervolgens afspraken over te kunnen maken. Zij zal ook aanwezig zijn bij de bewonersbijeenkomst.